Ik heb puur het nieuws voor de klink. Ik was van de week gemeentehuis en Oost. Ik moest om nu pas. Ik stond voor duurt half in de ruim, dus het komt nogal op. En ik zei, wat duurt hij langer? Dus ik ging eens kijken. En die man in Oost wordt een toerton deed hij ook. Gemeentehuis. Ik zag daar kleine minuten mannen nog wel leuk zijn met Jan. Dus ik zei, Antoine, wat je van dankt, was hij vandaag met de duizendste asielzoeker in Nederland. Nou, hoe is het? Dat moet goed hier kunnen, stik toe van Belgische was. Dat was er al goed uit. Ik heb het niet gekregen, maar goed. Ik zei, wat doet erop? Ja, de duizendste asielzoeker. Hij zei, daar stond hij. Want er in de verte, manneken. En dat was wel een broebel. Die man uit Oost die trokken al dat manneken niet onder, die stond er en ze waren alleen in het hoekje. Ik ben er dan eens naartoe gegaan. En ik vind er toch zo wat klanken van op. Ik zeg, godverdomme, dan moet ik eens mee klappen met dat manneke, want er is iets zo, iets familiair en ik zie niet goed wat dat er is. En ja, ik probeer hem als je wel onder de klap te krijgen en dat lukte vrij aardig. Ik zie tegen Antoine maken, hij is niet meenemen, want de bonk nou het op de klink. Waar is Antoine? Dan dachten ze aan, dat ze er vanaf van huis sturen. Ik heb hem bij, van nodig, ja. Ik weet niet wat je wilt zien, maar anders hoef ik hem even gezien. Hallo, hallo. Daar zijn we, ja. Ja, we zien hem wel staan, hè. Een beetje armoede van huis. Daar stond hier nog berggoed. Ik ben nog langs gereden, we hadden van de berg, maar er was slecht geluid, dus we zullen daar nog eens kijken. Er een paar schoentjes in, een paar schoentjes. Schoen, morgen. Okay. Papa, Link. Papa, Link. Ja, goed jongen. Ja, papa, Link zegt hij. Je bent er nog eigenlijk iets terugkomen, hè. Ik heb al met hem al een beetje geklapt. Hij komt uit Sloeberadistan. En hij wil over papa vertellen, weet je wie zijn papa was? Dat was Sloeber, hè? Ja. Ik wist Papa. niet. Kaka, baon. Nou ja, ik verstond hem. Hij zegt nou juist, dat zijn pa altijd geen kakken bij de café in de bar. Ik heb nog een paar bezig met die last, hè. Nou snap ik het. Hij zegt dat ze voor de sloepen altijd in korten met de baron in de café samen met de zeilen, met iets in de kruis, met de keutel, met de scheep, met de vacht, met de vogel, met de hoofd, hey, allemaal met die mannen, hè. Dat was leuk, ja. Hey. Papa Klink, ja. Ja, Antoine! Ja, hier zeg ik. Antoine! Nee. Antoine. Ben je in Taiwan, maar heb nog nooit gehad van hem. Hey, hier zit paspoort snel telefoon. $2. Maar schuur nog logisch, hè? Antoine, ja, van Antoine. Maar, hij wou geen naam, hè? De man, hè? Weet je wat ik hem genoemd heb? Pietje? Pietje? Hè? Ja. Ah, hier ze? Ja. Wel. Ja. Papa, wel. Ja. Maar wat hij nou wil zeggen, dat kan niet. Dat kan niet. Hier. Papa wel? Nee, dat kan niet, hoor. Maar je net dat nou wil zeggen, dat zijn vader altijd, dat een keer memorie is de wel. Maar dat kan niet.
training geweest, vandaag. En ja, zie je het, hè. Ik kwam aan gezeten dat er een beeld van jouw vader nog op de klink stond, maar het is weg, hè. En nou zit dat er een beetje mee tussen, wat hij verdedigen. Nee, dat beeld van zijn vader is weg, hè. Maar ik heb al opgezocht voor een testmanneke. Het is terug met de kapelaan. In het duurste was hij het voor me, die is er. Ilat. Ja, Ilat, ja, zijn vader was een tijd uit afgesneden, maar kijk. Ilat is er terug op bezig en ik geef op een briefje, nee, dat kun je op mij rekenen, hè. Een briefje allemaal, hoor, dat kan ik nog niet op een briefje. Maar goed, ik beloof, als dat beeld klaar is, hè, van opa, hè, dan zetten we het op een schuurplekje op de kling. Misschien vinden we waar eens een strootje en een sloeberstroot of sloeberpleintje. Hé, Papa, papa, ja, papa sloeber, ja. En dan komt het op een schuurplekje en dan roep ik wel weg om het de doek van over daar. Hé, samen, hè, om zo'n tweeën, hè, voor papa, ja. Hé. Maar we moeten stilletjes zo eens gaan kijken, hè. We gaan eerst een beetje eten. Eten, ja, voor het nog over toch eens we moeten naar huis. Wat? Nee, niet. Dat kan nog niet goed klinken, maar we gaan eerst een beetje eten, hè, een beetje eten. En dan gaan we nog eens een tweeën, hè. Dan gaan we verder naar de mond kijken. Een beetje drinken. Maar dat zou voor hem niet geleerd om een pintje te drinken, dat zou ik ook vieren. Een pintje bier. Dat zal ik al leren. Een pintje niet, een pintje bier, dat zal ik al leren. Moet geen gesprek aan, dat komt goed. Want nou, we zijn weg, hè. Weet je wie er nou komt op de mond nou? Dat zijn mannen van... Het is toch tijd dat ik me weg ben. Dus er komt een groepje, die zijn al weken aan het oefenen in de K in taalschool gedaan. Ze zijn toch nog een beetje in dienst. Dat is Bert Hiewes, Benny de Vet, Karel Boeikes en Frankie Boshoff. Dus mensen genieten gaan. Hier komen ze. Kom wel.